Goedemorgen. Al die roos vond het nieuwe jaar nog maar aan. Nu zijn toch al wat 3 weken daar gegaan. Wanneer het jaar aanvangt, weet we algemeen, nüchtig wat er wat passieren, niet mal de nächste dag. 3 weken zijn voorbij. En ik heb nu al uitgevonden dat meer zei al meeste week im hospital geweest. Dat is in dat nieuwe jaar. En zo gaat de tijd weer. De vrouw die blijft immer. Wat wordt het nieuwe jaar brengen? En mij denken dat dit moet aan, want we hebben ganz een bijzonder jaar gehad, het feestjaar. Wat er buitengewoonlijk weer. En deze tijd, er is veel onrust in de wereld. De vraag is, wat dit alles te bedienen heeft. We vingen mij eenmaal, wo Jezus daarvan redt, wat er wordt zijn in de eindtijd. En dat is, wat in onze tijd zijn, zoals dat in onze tijd is, dat zijn al schattenbeelden van dat wat er komen wordt. We lezen in Lukas kapitel 21, vers 36. Overziet waken en beet, dat je al dat uit de weg komen mochten. Ziet waken en beet. Dat is wat Jezus aan zeggen deed. Wat je God in je veld had, wanneer we beden doen. Wanneer we ons, en we willen ons vandaag met dit thema beschäftigen. Van beden. We lezen in Jakobus kapitel 4, vers 16, dat je beet van een gerechten kan veel uitrichten. Er is een kracht en dat je beet wat dingen änderen kan. En dat is als wanneer de mensen in een zware tijd eierreid zijn te beden. Ze zeggen dat er in 2020 meer mensen gaan aanvangen te beden, of meer gaan gebed, als zij eier gaan. En dat we de wens dat 2020 dat weer een zware jaar voor de mensen im großen Ganzen. Da wordt ook gezegd immer, dat er zijn keine Gottesleiner op een schap wat er ondergeht. Een oprecht gebed, dat brengt ons in gemeenschap met God. Viele omstanden die spornen ons aan te beden. Dit is de tijd waar we zo'n dingen beginnen. We kunnen naar het Oude Testament gaan, daar hebben we de geschichte van Jona. En hier weer een profeet, die weer aangehoorzaam te God. Hij wil niet doen wat God wil gaan. En vielleicht had het ermee te doen dat de Assyriërs, dat die er fijn waren in de weg, waar ze zich vervechten moesten. En hij wil niet doorheen gaan, zoals God hem aanzien, dat hij de mensen gaan zijn, dat wordt God brengen. Hij wordt liever weggaan. Hij vond een schap, wat door de andere richting voeren deed, als wat God bestemd had voor hem. En dat zegt dan in vers 3, zegt dat in Jona. Hij vond een schap, dat naar Tarsus zeilen wil. Hij betaalt zijn intretgeld. Dat meint, hij betaalt zijn ticket en vuur of naar Tarsus. Wanneer we de map kan doen, Tarsus, wo dat wir von ungefähr von wo hij wir, dan moest hij met zijn Noordwesten fahren. En God wil hem over naar Oosten checken. Ik weet niet heel wat dat boek de psalms gehad had in die tijd wat hij lezen kon, wanneer hij had. En hij had gezien wat David even zo te zeggen had. En we vingen dat in de psalm, waar David zegt, psalm 139, vers 9. Hij zegt, dat is dit. Wanneer ik dat morgen eruit
als Pflichten nemen en om bisschen meer vlug, sogar door wordt die hand mee leiden. David hij had al in zijn leven dat uitgevonden, dat hij kon niet weggaan van God en dat God de eerst alle wegen. Mensen im Groten, die gleichen immer in einen Weg zu gehen. In Jesaja 53, Vers 6, da lesen wir werden alle op een Erweg, so als Schop, die jeder seinen einen Weg gehen. De Welt heeft veel te bieden zu uns. Maar dat ook goed laat en lockendheid brengt keinmal niet door den vrede, den wo der Mensch nur zieken deed. Da wordt gezegd dat blijft zich gelijk als de mens arm oder rijk zijn. Dat is niet dat ding wat den Frau maken deed. En vele mensen vingen dat uit. Vielmals van het al met te laat is. De mens die met vielmals de storm gaan, ja, die zich wel nog gaat draaien. Als ze in een weg gaan, ongehoorzaam zijn, dat brengt Schoden. Eerst zu ons en dan vielmals ook nog zu anderen. Ik neem aan dat Jonah geleefd. Of als je in de schap zijn, daar word je me uitdrijven, zoals hij deed en ging slopen. En dan wat hij weer geplant had, wanneer hij voor een Tarsus zijn, dat hield ik me een beetje vreemd. Dat wordt fijn zijn, wanneer hij aan vertalen kunnen aan zijn vrouwen vertellen. Maar we vragen ons vielleicht zelfs, hoe kan hij dit doen? Sondern die Menschen, was hij had met God en dingen die God am zegt. Dat we even de lied wat am schap werden, die zeggen, wat kost je zo'n doen? Hij had zich dat niet nooit getaald, dat hij niet bloß zichzelf, maar ook anderen kon in je voorbrengen dadurch. Indem dat hij ongehoorzaam was. Zijn ongehoorzaam bracht den großen storm op dat meer. En dat bracht kasten met zich. Dat zegt dat zij smijten alle vraag wat zij vieren deden en meer nemen. Nou, ik denk aan dat wordt vielleicht niet zo'n galten zelf geweest, maar wie wird volle vraag. Dat ze vieren deden van een stad naar de andere, maar ditmaal, der Jonah, moesten ze dat alle in meer smijten. En dat weer dat ze willen proberen dat schap boven water te houden. Alles halt nichts, dat wordt bloß oorja. Dan ziet hij aansluitend wat de trouble weer. Hij ziet dat hij weggeraan deed van God. Dat den Himmel en de Erde en dat meer gemerkt had. En wie, geloof ik, zijn alle bekend met de geschichte. Maar hier hebben we dat ook, dat God hem ook nog den storm. Wiens hij zegt, ik weet dat deze storm wegen mij naar jullie gekomen is. En hier neemt hij de nächste stap. Hij zegt, smiet mij in dat meer en alles wordt stil worden. Maar we zeggen, Jonah, den is schwer te verstaan. Meint hij dat werkelijk, oké, ik war, en er staat dat hij boos hij deed door je rood, ik wil bloos opgeven, en dan wordt je dat alles checken. Want Jonah ook ongehoorzaam weer. God, hij kon toch even door een wunder doen. En wat God het merken daarvan. Een oprecht gebed meint am Glauben beten zu den rechten Gott. De Lied, de beten alle. En zij roepten alle ihre Gärten aan, dat hij helpen zullen. Maar dat helpt dus niet, dat wordt bloß lieber oorja en is niet beter. Een oprecht gebed, dat meint den rechten Gott aanbeten, der alles gemerkt heeft. Als zij deden wat Jonah zei, en dat valt ihnen zelf zeer schwer, aan mijn moeder aan te schmieden, dan zagen zij dort plötzlich een groot wunder.
wat wir dort, dat wordt alles stil. Wat je niet hebben dat God, dat is interessant, wo Gott schaffen deed. Maar wenn wir lesen in Jonah Kapitel 1, Vers 15, sagt dat was es dit. Dann nehmen sie Jonah und schmeißen am Meer näher, und das Meer wird still. Dann werden die Männer mit einer großen Furcht für den Herrn benommen. Sie wissen das all nu. Sie hatten alle ihre Götter, aber nu wir Jonah sind Gott. Die Wunder tun können. Und wir die alles gemerkt haben. Und dann sagt er wieder, sie schlachten ein Tier für ein Opfer und geben dem Herrn ihr Versprechen. Ein anderer wird gesagt, so ich das verstehe, sehen sie, weil wir lieber den Gott dienen, der die Antworten hat. Und ein Wunder passiert dadurch. Was da wieder passiert mit ihnen, ich glaube, dass sie haben verdorben, haben gedacht, ich will den Gott anbeten, der da wirklich ist. Ich weiß nicht, ob sie jemals uitvangen, was mit Jonah passieren deed. Aber wie weten dat? Wie können das lesen, was da wieder passieren deed? Wir beten Gott und Jesus seinen Namen an. Von der. Jesus, uns Vater, merkt den Berg auf für uns. Oder er merkt den Berg auf für uns. Der ist sein Tod am Kreuz. Das ist, warum wir von der Todtrat haben zu den Gnadenthron. Und das ist alles durch Jesus Christus selbst. Johannes 14, Vers 13, da lesen wir, und was ihr in meinen Namen beten wollen, das will ich tun. Ist das nicht eine wunderbare Versprechung, die er uns geben hat? In seinen Namen beten, er wird das antworten. Das meint, ein abbrechen beten, dort wird er antworten. Nicht, wenn wir beten nur an seinen eigenen Willen, nur an seinen tierlichen Weg oder in einer weltlichen Weg, so ein Gebet, das Gott nicht beantworten. Das meint, wenn wir selbstsüchtig sind und wir wollen an seinen eigenen Weg gehen, dann kann Gott uns Gebet nicht beantworten. Zum Beispiel kann es sein, wenn wir würden beten, so sind die Menschen dann, Gott help mir, dass ich $1 Million gewinne oder 100 Millionen, was immer das ist, wenn ich von den Lottery-Tickets, was ich gekauft habe. Weil erstlich sagen wir, dass Christen, wir sollen uns nicht tun mit Gamblerien, das ist am ersten Fall ein weltliches Ding. Und seinen Namen beten meint, und seinen Willen beten. Und was ihr in meinen Namen wollen beten, das will ich antworten. Im Glauben beten meint auch, wir wollen am Vertrauen. Wir wollen ans Demütigen verarmen. Wir wollen geduldig sein, wenn wir weten, dass er hört uns. Da wir uns ganz geduldig darüber sein. Und wir können viele Beispiele nehmen, wo wir denken dann an die Bibel und Daniel. Von Daniel fing wir viel. Er war da in der babylonischen Gefangenschaft wir. Und er wusste doch auch, dass die Zeit, die wir meist vorbei, bei Israel wurde freigemerkt worden und was sie können zurückgehen nach Jerusalem, nach Israel. Und dort wusste er, wie ins Jeremia, der hat all die prophesied, dass er wird für 70 Jahre sein. Und so, da sagte er, David, er bet und bekannt, der Sinn von Israel. Und dann lesen wir wieder dort in Kapitel 10, da lesen wir, und er deed fasten und beten für 21 Tage. Wow, was denken wir, wenn wir denken an 21 Tage fasten und beten? Haben wir uns wieder gesagt. Weil ja,
ich glaube, wir kennen eben früher, und ich weiß nicht, was da so eine Menschen sind, von der, die so lange fasten und beten tun. Das längste, was ich das getan habe, ist 3 Tage. Und das kommt mir lang vor, aber wenn wir so ein großes Serien bin, wenn wir wirklich fasten und beten tun, wo der dort, wir denken dann, so schwindet es uns Hunger, dann denken wir an Beten. Und ich habe das gefunden, das für mich sehr gut. Und das ist, wo wir können Erfahrungen kriegen, wo Gott fällt, wo er einfach so dicht bei ist. Und das interessante Ding habe ich hier von Daniel, da lebe ich diese gute Lektion, als er diese große Erfahrung hat. Und das von der Bibellehrer gesagt wird, dass wir Jesus selbst, oder die zweite Person von Gott, wat er kwam en zich wiesen die door haar arm. We weten dat hij later zu den Engel reden deed. En de Engel die zei hem dat God had hem al gehoord als hij aanvangt te beden. De aanvoerder komt zu der rechte tijd, wanneer we beden doen. Weet je, Jonah de beet diep in je boot aan vers. En God der hier dort ook. De profeet Elia, die beet en die weer in gemeenschap met God. En hij wist graag wat God doen wil. God openbaarde te hem. En zo beet hij, dat wordt voor 3,5 jaar niet regenen. God heeft openbaard hem den 10 wellen. En dat passiert graag zo staat. En hij moest door en dan ook nog lijden van den König. Aber als die tijd even weer, dan beet Jonah weiter. En dan vangen de wolken aan te komen. En bald vangt de regen aan te komen. Van Elia kan we veel leren, wat we beten moeten. Wanneer het om gebed komen dat moet zijn, dan wird Jesus vielleicht das beste Exempel sein für uns zu lernen. Wir lesen von ihm, mehrmals war er immer ging allein in Bett. Er bet manche Menschen, er bet für Tiden, wo er allein war. In Markus Kapitel 6, Vers 46, da lesen wir, als er eine andere sieht von der Galiläischen Meer wären, dann sagt er, die ging ja 3 in der Lamm nennen. Und er ging op een boy op en bed für sich allein. Jesus zijn Weg zum Beten, zu Gott, wie immer op. Und immer opgewast. Er hat immer Gemeinschaft mit Gott. Wenigstens haben wir noch immer ganz frei gewast von Sinn. Er wir nicht so wie, wo der Sinn kann im Stich stehen, wenn er beten will. Dat wir den Sinn, der den Weg tun für die Menschen zum Beten. Und der hat eingetragen von Gottes Gemeinschaft. In Johannes Kapitel 8, Vers 23 lesen wir, er sagt, er stammt nicht von dieser Welt, so als wir deuten. Er stammt von boven. Und wir, da wir uns von der Sinn frei geblieben sind, er wir Gott, er wir das Wort. Die Jünger, die verstanden dort, indem sie wieder ein Top gewesen mit ihm, dass er anders war, wenn er kam zum Gebet als sei. Und sie sehen haben, dass er uns lehren beten. Und so ist auch die Jünger, Johannes seine Jünger lehren von den Johannes. Wir haben einfach ein besonderes Verreich, dass wir beten können. Mit einem reinen Hort für Gott kommen. Ist das möglich? Das hat Jesus Christus selbst möglich gemacht. Das ist, wenn wir am Herrn angenommen, dann sieht Gott uns an als rein in seine Augen. Dass wir mehr von geredet haben, ja, wusst du wie, wenn er kommt zum Beten? Seid ihr bereit?
ons te bemegen, ons aan te strengen. Dat zijn soms dingen wat er metkomen met dat. Wens, dat komt niet bloos vanzelfs, dat we beden doen. Er moeten dingen zijn die ons aansporen doen, dat te doen. Ernstlich beden braucht Anstrengungen. Wir können so beten, als die Pharisäer beten, nicht? En dat hij vertaalt God al dat goede wat hij al gedaan had. En hij verstond zich zelfs te loven. En hij kon God verschillende dingen vertalen, wat je van binnen aan het kijken, hij moet einfach zijn goede man geweest. Hij had veel goede gedaan. Maar we kunnen ook zo beten als de taxcollector deed. Hij kwam met een oprecht hart. Hij zag en weer hij weer in God zijn ogen. En hij zag het ook waar God een gnädiger God weer. In Lukas kapitel 18, vers 14, daar lezen we. En ik zag juist, en ik zei juist, dat dit man, en niet dat we de taxcollector, en niet Jana, de Pharisäer, voor God gerechtvaardig naar huis ging. En voor God, dat we een stijmuutje. En hij weet wat we gedaan hebben. En hij weet dat als we dat aan zijn eigen eer gedaan hebben, oder voor hem. Wens, hij zegt wieder, wens, wer zich zelfs erheeft, wordt erop gezet worden. Maar wer zich zelfs raufsticht, wordt erhoben worden. De psalms leren ons op vele steden ook, waar we kunnen beden. En hier vingen we David als de gouden exempel. Hij wist waar hij zich voor God demoedigen moest. Ik denk wat hij deden in die tijd, wanneer zij über ganz besonders wat beten willen, oder vielleicht auch Bekenntnisse mehr und so wieder, dann müssen sie sich Kleider antragen und mit alles bestreiten. In dem Weg kämen sie vor Gott, das weiß der große Demut, den sie haben. Und dann, wenn sie das auch deuten, und sie sagen, wo Gott mit ihnen verhandelt, darf ich den Verstand Gott zu loben und zu preisen und wirklich dankbar sein vom Herzen. Und an die Geschichte von Jona können wir noch einmal wiedergehen und sein, wo Jona schließlich auch die Arbeit tat, was Gott für ihn bestimmt hat. Und er ging nach Nineveh, eine Stadt, wo dort sehr gottlos war. Und als er da wirklich die Botschaft bringen tat, was Gott ihm gegeben hat, dann sagen wir dort, die Menschen denken dort auch so. Sie tragen sich Kleider an und fangen von König an und Allah. Und sie beten diesen Gott von Jona an. Und weet je, Gott der antwoordt, diese Heiden door. En hij verschoont de stad, wat hij geplant had te verdorven. We weten dat van de vergangenheid weten we dat de stad blijft nog voor vele jaren staan dan. Am Glauben beten wordt ook Gegenstand brengen. Die vindt wel dat niet gaan dat we beten zullen. Dat is dort, wo hij zijn macht verlieren deed. Want hij is immer raam en wil immer schaffen. Proeft ons alles te verdorven, wanneer het komt aan de gemeenschap met God. Even Jezus, als hij mal voor 40 dagen en 40 nacht vasten en beden deed. Dit is ganz buitengewoonlijk, zei we. Maar even dan, in zo'n tijd als dat, zag hij vielleicht eine Gelegenheit, hij vindt, vielleicht kann er Jesus ook nog verführen, zoals hij de mensen verführt hat. Maar hij had zich dat zo noodtalen, dat Jezus, hij brukt dat woord. Jezus, hij weer dat woord. En dat meint dat hij moest vluchten van Jezus. Voor ons, wat is dat middel
dat ons helpen dat abstoen gegen den Feind. Weil dat is dat Woord. Dat is ganz klar. Gott zijn Woord is dat wat we brücken können. Wir haben diese gute Schrift in Epheser Kapitel 6, wo uns das versagen dat, wo wir uns sollen antragen. Sagt, leg uns dat je Schar ab, dat Gott für uns Recht hat. Weet je, dit is het wondervolle ding. Dat God, heeft die dingen recht voor ons. Wanneer we willig zijn te doen, wo ons wil aanleiden, dan, we brücken keinmal nicht leren naar aan, naar dit of naar dat. Hij is immer recht ons dat te geven. Hij zegt dat je kan bestaan, wanneer de böse Feind je aangrijpt. Dat meint, dat we moeten angetrokken zijn. We hebben niet de kracht in ons selbst, om je in diesen Feind stolen. En zo vielmals leidt hij de mensen in zijn weg, en de mensen die worden dat niet meer aan. Beten brengt een kamp tegen de finsternis. Tegen den Feind zijn macht. Als ik me gerade aangelegd had, waar de meeste mensen met bekend zijn, dan ben ik voor 18 jaar, wo dat schien, dat keiner had een hoop, besonders de dokters en zo wieder, dat ik dat would merken. En in deze tijd, dat was een tijd, wo ik op deze schijnen plaats was. En op deze plaats, daar viel ik zo goed als ik hier nog niemand gefeild had. En dat weer zo schijn, dat het niet goed uit te zijn is. De engelen die kwamen naar mij eenmaal. En die waren zo krachtvol. En die dachten zo, die waren zo dag. En zo'n licht is ik niet meer bekend wie wat dan. En ze kwamen en ze openbaarden dingen te mij. En als we mij een vrouw stellen, dan als ik wil bloos voorwaarts gaan, of als ik wil terug gaan. Dan leiden ze mij op buiten, ik ben nog niet fertig hier. En ik had dingen, weer nog wat ik nog doen zal, ik zal terug gaan. Ik kon terug gaan, dat is precies zoals ik heb mijn willen. En dan, als zij zeiden dat ik woord bewaard beleven, en ik ging terug en zag ook mijn familie en alles, dat waren dingen waar ik moest doen, dan zag ik de finsternis, de dieste finsternis, wat er weer, waar ik moest doorgaan. En in Epheser Kapitel 6 lezen dan. En hier zag ik de finsternis, en hier weer het grote tier, zoals dat op ieders gehaald bij deze tijd. Dat de rambanden deden in deze finsternis, en ik kon het over klaar zijn. Maar er werden grenzen gezet. Dat we in de duisternis door, en er werden grenzen gezet, dat hij bloos op je wasset wie komen kon. En wanneer ik terugging, dan word ik beschützt, dat hij mij niet aangrijpen kon. Dus dat lezen we dat in Epheser. Dat geeft ons een klaar beeld daarvan. Maar we kunnen bewaard blijven van den Feind. En dat is werkelijk daar zijn woord, dat we dat kunnen doen. En dat is Jezus Christus heeft dat voorgemerkt voor ons. Dat zegt daar, dat zijn gewalten en heerschaften van hem diesteren, die over deze wereld heersen. Wat je immer, wanneer ik deze vers lees, geeft me dat trainen en dat, de ervaring wat ik daar had te jaren tijd. We kunnen zeggen dat in 2021, we kunnen drie zijn. We durven niet in angst gaan, zoals vele mensen doen en wonderen, wat wordt het nog alles geven in dit nieuwe jaar. In vers 13, in Epheserbrief 13 zegt, neemt alle geweren die God verjunt heeft, dat je uitrechten kunnen, wat er brug bestaan te kunnen, wanneer de böse deel komen. De geweren, dat is de geloven, dat is zijn woord, en dat zijn de gebed, wat ons
door durchvieren dan. Van jullie worden vielleicht viele bekannt zijn met een Geschichte. Dat er passieren dat wir een stukje naar de Welt kregen in 1949, gelijk als de aanvang. En dan hebben we ervan dat we de twee zusters, dat we een oudere zuster, en ze woonden daar op de Lewis Island, waar dat spoort vandaar wordt nog naar Schotland, hier en dat. En de ene die weer 82 jaar en de andere weer 84. En als zij terugdenken in ihre jonge jaren, dat we zeer christelijk wat het alle toe ging. Zij voeren alle naar de kerk en zij hielden dat woord Gottes. Zij wisten wat ze beden moesten. En vele dingen, dat we een schijne tijd, waar zij ben afgewassen werden. Maar dat had zich geändert. Er waren nu schijnbaar weinig mensen, die nog jemals naar de kerk kwamen. En dat waren bloß de ouderen. En de jongere mensen hadden alle ihre eigen dingen. Ze gelijken zeer. Partys te gaan en veel dans gaan en zo'n zaken in de stad. En ze hadden niet tijd om naar de kerk voeren of zich dan met beschäftigen met zo'n dingen. En zij waren zich einig. Ze hadden veel gebed, maar zij wilden ganz besonders beten dat God moet voor die mensen doorgaan waar zij waren. Dat God moet wunder doen. En dan fangen ze aan te beten en waren ze zich einig, ze wilden 2 dagen de week. Wo sie fasten würden und beten. Und dann fangen sie an, kloktieren zu Obers. Und dann beten sie vielmals weit bei einer Nacht, eben bei Klock 3 und Klock 4. Und sie lehnen sich auf ihre Knien und beten. Und dann fangen dort ein Stückchen wieder an große Dinge zu passieren, dort in Schottland, dort besonders auf der Insel, wo das Reich anfangen dort. Und sie hatten, dass wir aus von den Menschen Angst wordt over zichzelf. En de ouderen, ook de jongeren, dat wordt hier niet lang, maar dat we niet dat zo veel mensen voet naar de kerk komen. Ze vangen bald mensen wat voor zichzelf beden, die vangen aan met anderen te beden. En de jonge mensen, dat is van de angst weer voor haar leven. En de grote vraag even er komen dat. En zij beden tot God. En dat is waar we zijn, waar de grote erwaking aanvangt, wat er de tijd in Schotland passieren deed. Dat we alle gekomen, zoals we dat kunnen zijn, van deze 2 oude zusters wat we beden deden. Weet je wat, we zullen meer, ik geloof dat is een ding wat er veelmals hingelaten wordt. Dat beden. Jezus, hij leert ons, hij zegt, ziet, waken en beet. Een aansporing van Jezus zelf. Kan dit ook een jaar zijn? We kunnen vielleicht erwartungen afwaken. Dat vele mensen zich bekeren worden. En dat ze worden een vraag krijgen voor de dingen die er aangaan in onze tijd en in ons leven. Dat zij weten, wie moeten voor God komen. Kan het ook de tijd zijn zoals dat in Noah zijn tijd weer. In Noah zijn tijd vingen we dat zij mensen, ze leven alle zoals er dat geval. En we zijn bekend met dat. Maar Jezus, hij zegt, zoals dat in Noah zijn tijd weer. Zo wordt het ook zijn in de eindtijd. Dat we dan als een grote woede kwamen. En dan zegt het daar, bij de dag als Noah in de ark hineinging. Er was een opene deur. En ze gingen erin en God maakte toe. En dan weer te laat. God had de tijd bestemd. Noah had al warningen gepredigt voor 120 jaar. En dat had niet geholpen voor de mensen. Ze zagen dat zo aanmählich en dat hield ons niet aan verend. Ze moeten liever lachen en spatten door Eva. En dan weer de tijd gekomen. Vandaar leven we in zo'n wereld als dat. En dat wordt ook zo zijn als dat. De hemelsster, die wordt opgaan. En de Heer Jezus wordt er zijn. En hij wordt ons oproepen.
En dan is het te laat voor die wat niet reit zijn. Nou, met zijn familie van acht gingen durch die opene deur en God hem ook de touw. En voor alle die Jezus aangenomen hebben, wordt de hemelsster opgemerkt worden. En Jezus, die wordt ons holen. Nou, we lezen wir een vers, wat niet veel van geredet wordt in deze deel. En dat is 1. Kroniek kapitel 15, vers 51. Het zegt, horcht eenmaal her. Ik zei jullie een geheimnis. We worden niet alle sterven. We worden over alle verändert worden. Dat wordt plötzlich komen in einen Augenblick, wanneer de laatste trompet blozen wordt. Jezus hij zei zu ons, ziet wachen en beet. Voor dit jaar in onze tijd is dat het beste te doen. Een oprecht gebed kan veel uitrichten. Wel, we toch beten zum Schluss. Ans himmlischer Vater, wir kommen vor dir und wir danken dir, dass du uns Gott bist. Herr, in dieser Zeit, wir wollen abkicken auf dich. Und wir wollen die beten, dass du was große Dinge tun. Ich in uns Leben und so auch in andere Menschen. Mocht wir ein großer Segen sein, zu der Welt um uns. Und mochten sie sein, ihre eigene Lehre, wo sie stehen, mocht ihr uns helfen, dass wir wirklich können und Wort tun für die, sodass du kannst geehrt und verherrlicht worden. Ja, du kommst. Wir danken dir dafür in Jesus' Namen. Amen.